Beste mensen, welkom bij de KFPS podcast. Lieve luisteraars, deze KFPS podcast is de 4e uit de serie in aanloop naar de Hengstenkeuring 2023. En deze 4e zouden we helemaal wijden aan de King of the Stallions, Jasper 366. De hengst die bij iedereen op het netvlies gebrand staat. De publiekslieveling van de Hengstenkeuring. De hengst die mensen tot tranen toe kon roeren. De kampioen van de Hengstenkeuring in 2002, meer dan 20 jaar geleden. Een podcast met hem mocht natuurlijk niet ontbreken in aanloop naar het grote Friese paardenfeest. We wilden hem huldigen met een inspirerende podcast. Echter, het is een eerbetoon geworden voor een van de meest grensverleggende hengsten binnen het Friese paardenras. Jasper 366 is op 28-jarige leeftijd ingeslapen. Een paar dagen voor de Hengstenkeuring 2023. In zijn vertrouwde stal bij zijn toegewijde fokkers Teerke, Goitske, dochter Boukje en zoon Theo Wijma in Jislem. Deze podcast is een eerbetoon en gaat in vogelvlucht door het leven van de meest populaire hengst die de Hengstenkeuring ooit gehad heeft. Wat een dag. Nou, ik zie veel mensen zitten. Ik zie dat er ook een paar mensen gaan staan. Heeft dat te maken met nummer 366? Ik ga alvast staan. Ik zie dat er al wat meer mensen gaan staan. Ladies and gentlemen, the king of the Stallion Show 2017. The one and only, de enige, echte Jasper 366. Jasper 366. De hele arena stiert al. Wat is het toch dat Jasper 366 mensen zo in vervoering kon brengen? Hij heeft het vonkje, het charisma, wat mensen raakt. Zijn aansprekende hoofdje, het prachtige behang. En vooral ook de wil om altijd het beste van zichzelf te geven en te laten zien. En dat deed Jasper, tot op hoge leeftijd. Kijk, toen Jasper eerder op de Hengstenkeuring kwam, en dan merkte hij gewoon aan het publiek. Die was razend populair. En we hebben dat geprobeerd een beetje te versterken. Ik kwam hier binnen en toen schoot hem in één keer door. Ik zei, ik ga hem de King of the Stallions noemen. Nou ja, later zag je dat overal terug. En dat werkte gewoon, maar het was ook een geweldige hengst. Nou, we hadden het over Jasper. Als Jasper dan de muziek hoorde en hij moest zich presenteren, dan nam hij een bepaalde houding aan. De achterhand eronder, het voorbeen eruit, geen pas anders. Iedere pas, dezelfde pas. Een en al uitdrukking, expressie. En hij liep in dezelfde houding. En of die muziek nou hard was of zacht was, het verstoorde Jasper bijvoorbeeld helemaal Niks. Nee. Ging gewoon door. Ging gewoon door. Ja. Jasper 366 werd geboren op 20 mei 1995 als Casper van Panhuis bij de familie Wijma in Jislem, in het noorden van Friesland. Zij kochte de moeder van Jasper, Antje Utemieden, ster prestatie en dochter van Franke 251 en gefokt door Romke Anema.
Jasper was als veulen al een strebertje. Zo vertelde Teeke een aantal jaren geleden in de Friso. En hij had meteen een voorbeeld bij de hand. Zijn moeder Antje liep in de sport. En als de familie Wijma op wedstrijd ging, dan moest het veulen mee en keurig op de trailer blijven. Met de jonge Jasper moest de trailer echter wel met de achterkant tegen de muur geparkeerd worden, want anders sprong die eruit. Als veulen liep Jasper ook mee in de afstammelingenkeuring van Olof 315, van de hengstenhouder Frits de Jong. Toen was die afstammelingenkeuring nog op 1 dag, met veulens, enters, twenters en 3-jarigen. Hij was zo'n tenger klein dingetje, herinnerde Teeke zich nog wel. Maar hij kon lopen, geweldig. Olof werd die dag definitief goedgekeurd. Als ente pikte Wijma, die alle hengstveulens aanhield, Jasper er telkens weer uit. Hij was dominant en marcheerde altijd voorop, de baas van de kudde. Anderen zagen het ook. Hij heeft net dat beetje extra. Toen al. In 1998 ging Casper van Panhuis naar de eerste bezichtiging. Professioneel keuringsklaarmaker was er toen nog niet bij. Teike deed dat zelf. Hij bereidde de hengst voor in de eenvoudige buitenbak bij de boerderij, met een kletsnatte bodem. Maar dat maakte Jasper niet uit. Hij marcheerde gewoon door. Dat kan Teike nog wel vertellen. We hoefden de longeerzweep niet te gebruiken. Zijn goedkeuring was trouwens niet vanzelfsprekend. Met zijn 1,61 meter stokmaat maakte hij nou niet echt meteen de meeste indruk op de hengstenkeuringscommissie. Totdat hij in beweging kwam. Op 3-jarige leeftijd zag oud-inspecteur Piet Hoekstra het eigenlijk meteen wel zitten met hem. Want ik weet nog wel over Jasper. Toen keurden Harm en Piet de Boer en ik met z'n drieën. En Gerard van der Meulen, die bracht hem voor, die kwam erin. Hij was al net niks te groot. En toen zei Piet de Boer als vrij snel. Nou, hij zei, die hoeven we niet. En ik zei, heb je zo net wel gezien wat hij daar in die wending deed? Een paar aparte bewegingen. Nou, toen zei Harm ook. Want ik zei, als we hem er nu uitgooien, dan zijn we hem kwijt. We kunnen hem in het Centraal Onderzoek altijd nog uitgooien. Nou, dat is Jasper geworden. Jasper ronde het Centraal Onderzoek af met een 8 voor draf, een 8 voor de men en een 8 voor de showproef. En voor karakter kreeg hij een 8,5. In het voorjaar van 1998 ging Casper als Jasper 366 door het leven. Hij ging de dekdienst in bij hengstenstation Lepperhorne bij Siebren Bangma. En Piet Sipma bracht hem voor op de hengstenkeuring. Het eerste jaar dekte hij 53 merries, het jaar erop 165 en in het topjaar 2005 waren dat 331 dekkingen. In de sport leidde Jolanda Schreuder Jasper op. Zij leerde hem de eerste wissels en reed hem naar de set-dressuur. Op aanraden van haar nam Mark-Peter Spaan in 2007 de teugels over en reed hem verder in de dressuur tot intermediair 1. De Wijma's reden hun hengst zelf heel Nederland door, want zoveel Z-dressuurwedstrijden waren er toen nog niet. En met Peter Spaan gingen ze vervolgens ook nog de grens over. Met hun jeep en een trailer met de afbeelding van Jasper 366 op het reservewiel. Zo reden ze heel Europa door naar internationale dressuurwedstrijden. Als enige Fries in het veld met dressuurpaarden verrichtte Jasper baanbrekend werk. Door Jasper ging de wereld voor ons open. Zo vertelden de fokkers en de eigenaren van de hengst later. Wij gingen nooit op vakantie. Peter Spaan voelde zich vereerd dat hij Jasper mocht rijden. Hij was toen al een legende. Ja, Jasper dan. Vanaf het moment dat je opstapte, stond hij meteen aan, kan Peter zich nog herinneren. Een uitknop zat er niet op. Het was geen kwestie van even rustig opwarmen en inrijden. Zo gauw je het been aanlegde, gebruikte Jasper meteen zijn hele lichaam. Hij gooide al zijn power meteen in de strijd. En daar heeft Peter wel mee moeten leren omgaan. In die tijd deed Jasper trouwens aan een dubbele topsport. Want hij dekte ook nog eens meer dan 300 merries per seizoen.
En ook in de tuigsport maakte Jasper furoren. Wie kan zich het concours in Norg nog herinneren in 2014, waar hij als 19-jarige de sterren van de hemel tuigde. Met Harry van Middelaar aan de leidsels. Harry en Ancilla waren de laatste jaren nauw betrokken. Ancilla heeft bij Jasper 12 jaar geëxploiteerd. En ik had het geluk dat ik hem 10 keer heb mogen presenteren in Leeuwarden op de hengstenkeuring. En de eerste keer was het natuurlijk voor mij ook nieuw om daar een hengst te presenteren. Maar al snel kreeg ik een hele grote klik met Jasper. En dat was gewoon fantastisch om te doen. En wat was die klik die jij precies met Jasper kreeg? Nou, Jasper is een Fries die komt in mijn beleving heel kort bij het KWPN tuigpaard. Hij reageert op hulpen, hij is vlug, hij is slim. Hij komt heel makkelijk op het achterbeen en daardoor kan hij zoveel beweging laten zien. Echt een one of a kind, zeg maar. Ja, erg slim, erg werkwillig, veel instelling. Thuis rustig en normaal zijn, maar op een show of op een hengstenkeuring altijd wat extra's voor je doen. Dat is typerend Jasper. Ja, en dat hebben we dus ook allemaal gezien. De Palmeiras van Jasper 366 in de notendop. Hij werd natuurlijk sportelite en in 2011 preferent, waarbij vooral de beweging van zijn nakomelingen positief opviel. In totaal werden er bijna 3000 dekkingen geregistreerd en haalde bijna 70% van zijn veulens een eerste of tweede premie. Daarbij noteerde hij een sterpercentage van 48. Jasper levert 8 modelmerries, 16 kroonmerries en 29 dochters werden preferent. 61 verdienden het sportpredicaat, 6 werden er sportelite en 14 haalden het AAA-predicaat. Daarbij leverde hij 5 goedgekeurde zonen, waaronder Beert 411, de naar Afrika vertrokken Driest 421 en Grand Prix hengst Heidse 425. Zij zorgden ervoor dat het netwerk van Jasper zo ver uitbreidde dat het nu inmiddels een pre is wanneer een hengst geen bloed van Jasper 366 door de aderen heeft stromen. Hoe bijzonder is het ook dat gedurende zijn hele leven Terke en Goitske, dochter Boukje en zoon Theo altijd eigenaar zijn gebleven van Jaapio, zoals ze hem liefkozend noemden. Tijdens een interview met Omroep Friesland leggen ze zelf uit waarom Jasper zo speciaal was. Hij is nog net binnen in de arena of het volk stiert al. Ja. De speaker die hoort het maar correct zijn namen te nemen. Als die zegt we verwachten iets, dan weten ze het al dat het erdoor komt. Ja. Wat maakt het Jasper nou toch zo speciaal? Wat is dat toch wat hij had in een oor internet? Dat kan ik jou net uitlezen. Maar het is al jaren zo. Ja. Hij stelt gewoon de show heel tijd. Ja. Hij had iets. Ik wilde het vergelijken die met koningin Maxima. Ja. Die valt ook in goeie. En zij is maar Jasper ek. Jasper had de X-factor, zoals ze dat in moderne termen nemen. Ja, niet net te benemen, maar hij had iets speciaals. Ja. En dat hij nog altijd van Jim is, dat hij hier nog is. Ja, wij zijn wel eens in de verlegenheid gebracht, heel groot. Maar wij beleven het nou nog altijd. En als het toen voortgang weer, als Jerdelin weer door zee ging, hebben we nooit weer plezier bij gewoon. Want die belangstelling weer er, hè? Die belangstelling weer er enorm. En er is er grof heel veel bij, denk ik. Ja, toen hebben we daar wel eens oor trekken niet best. Wat gaan we nou? Jouw vrouw zit erbij die denkt, hier die het met die en of net? Nee, absoluut niet. Nee, want we hadden samen willen van gewoon. Ja. We zijn altijd mee op reis. Terug Europa. Ja, we hadden overal mee heen geweest. En het was altijd weer geweldig. Ja. En de familie heeft ook echt wel eens zitten rekenen. Ze had het best goed kunnen gebruiken. Zeker in de tijd dat er een nieuwe stal voor de koeien gebouwd moest worden. Maar je hoeft iets wat goed is niet altijd te verkopen. En dan zou die over de plas gaan en zien we hem nooit meer terug. Jasper 366 heeft hun wereld vergroot. We hebben zoveel moois met hem meegemaakt, dat hadden we natuurlijk nooit willen missen. Het is altijd nog een hinder die u zoveel gebracht had. En dat, nou ja, ik zei dan altijd,
Hij had u de wereld zien laten. Want we waren heel wat naar het buitenland daar geweest. En mooi hem beleefd, wat we ons nooit beleefd hebben. Op de hengstenkeuring van 2002 werd Jasper 366 algeheel kampioen. Zijn naam galmde van de tribunes. De jury kon er niet omheen. Hij verdiende op 1 keer na altijd een uitnodiging voor de kampioenskeuring. Ook als oudere hengst. Bij Harry van Middelaar en Ancilla Brugging kwam hij in training als de hengstenkeuring weer in aantocht was. Jasper was op de hengstenkeuring toen hij hem inspande nog rustig. Op het achtereind stond hij vaak nog met het hoofd naar beneden en op 3 benen. Maar zodra je dat gangetje inliep en je attendeerde hem erop dat hij richting de piste moest, dan wist hij het precies. En dan maakte hij zich helemaal klaar en dan dat was gewoon een kippenvelmoment. Om daar binnen te komen met dat paard. Prachtig. Je hebt met Jasper ook al eens meegedaan met de Friesen Proms. Ja, en dan leer je Jasper ook kennen, want dan moest hij wel eens in het donker binnenkomen met een schijnwerper op zich gericht. Jasper is een beetje bang in het donker, dus toen was hij heel terughoudend. En als er dan het licht aanging, dan snapte hij het weer en dan ging hij weer verder met wat hij moest doen. Ja, dat is Jasper. Maar Jasper was hier ook altijd, in die weken als hij in training was, liep hij overdag altijd even in het land. En als je dan op zondagmiddag bijvoorbeeld in je goede kleren uit het land haalde, dan zag hij dat. En dan keek hij raar op en dan snoof hij een keer en dan liep hij eventjes bij je weg en dan kwam hij zo weer terug. Jasper zag dat. Die was oplettend, die was slim. Ja, hij had oog voor alle details om hem heen. Ja. Ontging hem niks. Nee. En wat maakt het nou dat jullie zo'n super team waren? Jij en Ancilla natuurlijk samen ook, met Jasper. Ja, Ancilla kent hem misschien nog beter, of nog veel beter dan ik. Ancilla heb hem altijd laten dekken en die had echt een band met hem. Als Ancilla zijn naam roepte, dan kwam die naar Ancilla toe rennen, maar ook hij hinnikte altijd. Dat was wel echt typerend Jasper. De voorbereiding naar de hengstenkeuring. Dan kwam de familie Wijma ergens in november bij jou. En dan zeiden die van, het moet weer gaan gebeuren. Ja, het moet weer gaan gebeuren. We moeten weer naar Jouwert, zei Wijma dan. En dan starten we de training weer even op. De eerste paar weken even gewoon iedere dag eventjes longeren. Dat was maar een kwartiertje of zo. Veel stappen. En Jasper altijd iedere dag even losgooien in een stukje land of in een paddock. Dat hij wel zijn beweging hield. En dan de laatste weken deed ik er alleen maar achterlopen, noem ik dat. Dus dan laat ik het paard kwekkelen. Dat hij korte, actieve stapjes maakt. En dan werkte Jasper zijn eigen los. Hij gymnastiseerde zichzelf. En dan liet je hem in Leeuwarden aandraven. En dan liet hij die grote, verheven passen zien. Ja, achter ging je mooi zitten. Ja. En van voor. Ja. Mooi eruit met zijn voorbenen. Dat was natuurlijk, hij kon zo makkelijk op de achterhand zakken. En dat is voor een Fries, vind ik, echt heel goed. Daar was hij zijn tijd ver in vooruit. En zeker met het mooie rassige hoofdje van hem. Veel behang eraan. En ja, die instelling is gewoon fantastisch. In het jaar dat hij 25 werd, kreeg hij nog 30 merries te insemineren. Hij dekte nog als een jonge hengst, vertelde Wijma. Hij is ook zijn hele leven lang nooit ziek geweest. Er is altijd goed op hem gepast. En het zit in de lijn. Het zijn sterke paarden, felle paarden, echte vechters. Maar ook vriendelijk en voorzichtig als het nodig is. Tijdens een meet and greet mochten mensen voor €1 met Jasper op de foto, voor het goede doel. Met kleine kinderen is Jasper heel voorzichtig, dan beweegt hij zich niet. Zo'n fantastisch karakter heeft hij en zoveel plezier geeft hij de mensen. Op zijn 25e jaar nam hij afscheid van de hengstenkeuring. Het werd een fantastische dag. Ja, een bijzonder memorabele dag. Dames en heren, we gaan staan. De huldiging van de King of the Stallions. Jasper 366. En wat zijn jullie stil? Hier is hij, 25 jaar. Jasper 366.
Dames en heren, 2020 is een speciaal jaar. Het afscheid van Jasper 366 hier op de KFPS Hengstenkeuring. En we hebben het jaar aangepast aan Jasper. Zijn het normaal 365 dagen in een jaar? Voor Jasper hebben we er 366 dagen van gemaakt. Prachtige waar beelden, dames en heren. En u was er getuige van. We gaan Jasper hier nog even opstellen bij zijn fokker, de heer Werma. En de heer Werma die wil uiteraard nog even iets zeggen. Het is een grote eer om 25 jaar eigenaar van Jasper te zijn. En u maakt dat nog bijzonderder door het emotioneel op de tribune. Wij willen u daarvoor bedanken. De fans, de fokkers, die gebruik maakten van de kwaliteiten van Jasper. De sportliefhebbers die met een nakomeling van hem de sport bedrijven. In het bijzonder dekstation Leppenhorne, waar Jolande Schreuder Jasper de eerste wissels leerde kennen. En met het Friese viertal veel successen boekten. Stoeterij Het Zwarte Paard, die Jasper samen met Peter Spaan Europa doorstuurde om het Friese paard te promoten. En het stamboek, die Jasper hoog in het vaandel heeft staan. En dan niet te vergeten de verhalen in de laatste Friso, die allen kippenvel krijgen. En dan in het bijzonder nog het dekstation van Achille Brugging, die jarenlang tot de dag van vandaag een hechte band met Jasper heeft. En haar partner, Harry van Middelaar, die samen met Jelme de Groot Jasper zo vakkundig showden, zodat jullie, de fans dan, al applaudisserend op de banken gingen staan. Wij worden daar heel emotioneel door geraakt. En dat u dat allemaal doet voor onze Jasper. Bedankt, allemaal heel hartelijk bedankt. Zeker, wij maar. We zien en hun Jasper 366. 25 jaar Jasper 366. Dames en heren, we gaan afscheid nemen van Jasper. Nog één laatste eerronde. Misschien nog een extra eerronde. Maar het is aan u. U die altijd de grootste fan was van deze legendarische hengst. Jasper 366. The king of the stallions. In de zomer van 2022 ging Omroep Friesland nog even langs bij de pensionada. Hij ging nog in volle galop en vol bravoure de wei door. Hé jongen, hey, wie is daar weer? Hey? Nou, wat mooi net. Hey. Hallo. Ja, kereltje. Hey, mandje. Hoe is het met Jasper? Och, ja, gelukkig florissant en vrolijk nog. Hij herkent dus altijd nog weer. Ja, en dan eventjes een knuffeltje. Hoe oud is Jasper nou? Ja, Jasper die over 20 dagen dan wordt er 27. Ja. Man op leeftijd. Ja, ja. En het is zo mooi dat, nou ja, die oren net een naaidoen, maar hij is toch de enigste nog van zijn lichting die er nog is. Tjus. Hij is een liggevleuger dat het toen de fjouwer hier weer. Wat is er een rap, net? Aha, nou, waar weerste. Hey. Wat lekker, hè? Even je mooi centje. Wat lekker hier mooi. Maar na 28 jaar is het klaar.
Een respectabele leeftijd en een moeilijke beslissing voor de familie Wijma. Het lijf wilde niet meer, maar het koppie had hij erop en was nog helder. Altijd en tot het laatst toe. En de oortjes erop. Zoals alleen een waarachtig koninklijk Fries paard dat kan. Jasper 366, bedankt.